Dieter, zit jij klaar voor een fiasco? Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Oh, hey, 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 hey. Nu is er een kapel, die we zijn kippenvel. Hoe ze dan moet dit zit niet stoppen. Zelfs die hartslag is van slag. Maar alleen maar voor 3 dagen. Bij de klok, de vaste lobby klok. Bij de 1, 2, 3, 4, van wat weer. Kom bij de klok, de vaste lobby klok. Klop, denk 3 dagen langs de komen voor de klok. Hey, hey. Hey! Oh! Hey! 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 Luister naar de DJ, dat draait weer lekker door. Dan raakt het licht die daar op aan de kloppen. En luister naar die plaat die de gek maakt wie een raad. Die eerste dan die kent zich niet verstoppen. Zelfs die hartslag is van slaag. Maar alleen maar voor 3 dagen. Bij de klok, de vaste lobby klok. Bij de 1, 2, 3, 4, van bij weer. Bij de klok, de vaste lobby klok. Op deze 3 dagen lang gekomen door de klok. Dit is de statie, hoeveel zijn alles klopt. Toen krijg ik weer dat mensen met een hamer stop. Dieter, nog 1 keer met z'n allen! La la la! La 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 la. Bij de klok, de vaste lobby klok. Bij de 1, 2, 3, 4, allemaal bij me. Kom bij de klok, de vaste lobby klok. Klop, ik 3 dagen lang te komen. 3 dagen lang te komen. 3 dagen lang te komen door de kop.